Welkom vanuit Eerlehuizen. Nou, de Witjoert net zielt. Wedstrijd nummer zo'n hier achter mij op de Fluzen gaat net terug. En eens wie dat geen verrassing. Wat we dachten dat is ik uitkwam, want er staat een soort wien. Dat ben de naweeën nog steeds van Floris. We hebben hier vanmorgen 20 knopen wien op een mar. En vanmiddag wien hier al uitzitten is naar richting de 30. Dat is eigenlijk te volle voor de schilderij. Nou ja, Sageer Vetjent, zin en willen, kunnen zo wat tillen, maar net maar een soort wien. Naast mij zit analist Roelof Bouwmeester. Ja, Roelof, Jan Jonkman had het over 24, soms 30 knopen. Wat hoort dat correct in? Ja, dan wordt het hut. Dan kan heel kort zijn op de hel. Nou, die indruk hier ik eigenlijk al. Ja, nee, 24, 30 knopen komt door hier, maar windkracht 6 zo'n. En windkracht, dat meten ze normaal sprutsen over een periode van 10 minuten voordat het echt zo hut waait. Maar we hier krijgen even een buitje hier en daar komt zoveel wind uit. Ja, dan was het net met tredjeskoetjes op de te zitten. Nee, dat dachten ze correct nog eventjes. Nou, misschien ken het wel, maar nou. Ja, ik zie een beetje mijn roze bril. Ik dacht, ja, het zou toch leuk zijn. En nu is de tweede dag dat ik hier naast huis zit. Een mooie wedstrijd die net terug gaat. Ja, maar bij Starum gaat het al net terug. Nee, dus dat weer een beetje eigenbelang. Ik dacht, ja, kom man, dat gaat ervoor. Maar nee, dit kan echt net. Nee, dit is geen discussie onmogelijk. Nee, zeker net. Nou ja, goed, de wedstrijdleider, wie Heitema, die bracht van de morgen het minnenijs bij de skippers. We hebben vanmorgen naar de min waardige balken zitten natuurlijk. En die had dus het advies binnen dat advies dat je het net zielt wordt. Nou, dit komt eigenlijk bij de min waardige bij, zeg maar. Nou, die ben vanmorgen op het balken gekomen. En die roept dus letter erbij en dan wordt er een beslissing maken. Maar uiteindelijk maakt het die min waardige, die maakt die beslissing en ja, daar hebben wij ons aan houden. Ja, dat is geen adviserende rol, maar dat is wel echt een dwingende rol. Ja, dat is gewoon een bindende uitspraak, zeg maar, dus daar kunnen wij niks meer aan. Nee, als zij zeggen van ja, dat ken ik, dan is het jammer, maar dat kent ik niet. Dan gebeurt het niet. Ja, dat zou je de wedstrijdleider Wiebe Heitema. En toch, Roelof, gebeurt het net heel erg vaak hè, dat ze saboteert de boel al aanlassen. Nee, en dat een beetje kind, dan word je er volgens mij ook wel op wachten. Dan kun je uitstellen, dan zeggen ze, nou, we beginnen een uur later. Of zij juist weer dan uitzonderlijk maar een uur eerder. En dan stuur je het nog even aan, dan kun je het misschien proberen. Ik denk dat het wordt zo duidelijk weer. Ik mooi het waarbericht van Jan Jonkman, maar de buien komen er nog bij. En die wien die is zo hut en bovendien is hij nog hudder. Dus altijd rein gaat, dan wordt het alleen maar slimmer. Dus ik denk dat er gewoon echt net een reële kans weer dat het letter op een beetje wok in. Wat binnen eigenlijk, wat is het gevaar? Wat zou er gebeuren kunnen als je toch het wetter op ging met een scootje? Nou ja, we gaan natuurlijk van de week al een behoorlijk ongemak jongen dat we dan mooi botsen. Ja, Peter Henne, wie dat? Peter Henne, ja, daar moet je net aan denken, maar echt simpele dingen. Ze zeggen vaak dat je wat droege plakken zitten. Ja, zo'n scootje kan ik zo omlezen en mooi alles keer en ongemakken van dien. Dus altijd echt zo moeilijk te zien is. Er komt gewoon zo volle kracht in zijn zeil en op die scoorten en op die, ja, dan lezen ongeluk, dan lezen op de loer. Dat moet je helemaal niet willen. En toch weer een skipper, Jasper Visser, van de debutantskipper van het Lemse scootje. En die hier toch wel heel graag zielen wilt. Nee, wij hier hartstikke graag zielen. Want het is, momenteel is het denk ik net verantwoord om te zielen, punt. Maar ja, we zijn hier 2 weken marginaal op paard om te hut zielen. Dus tuurlijk willen we zielen. En we hebben spul hebben we klaar voor Hurwien, dus wij hier echt wel graag willen. Maar als het net meer kennen, omdat het gewoon te hut waait, is het hoe winkel saai zo. En dan ken ik wel net hier op die droogte, dan ben ik realistisch in wijze. Dan ken het net. Maar daar behalen we natuurlijk van, want als het wel hier kent, dan willen wij er hier zeker zin in gaan. Een extra wedstrijd op de Isomar bij de Lemmer, thuiswetter. Mooie wedstrijd voor jou? Ja, zeker. Thuis, er is geen mooie plak als Lemmer natuurlijk, dus als we daar dan nog zielen maar voor eigen publiek, dan een extra wedstrijd, dat is alleen nog een feestje. Ja, Rolf, hoe frustrerend is dat eigenlijk voor de skippers? Want ja, die willen echt heel graag natuurlijk het wetter op. Maar dan weer vol, dan weer net. Ja, het is letterlijk skipperje. Ja, het is letterlijk skipperen. Het is wel een beetje inherent aan de sport. Dus je hebt erbij, je had een mooie de ware elementen en je weet dat dit gebeuren kan. Maar het is wel vervelend. Ja, je stel je erop in. Ik vind het vooral jammer voor het publiek. Dus die komen hier vaak met een soort shirt op een dik. Dat is gewoon zonde. Ik denk dat die skippers er meer om wend binnen dan wij eigenlijk. Ja, en wat doen ze dan nou? Ja, die gaan nou gewoon linea recta gelijk naar de Lemmeta? Ja, dat denk ik wel. En ik denk dat er een aantal binnen die er voorthin gaan. Ja, ik weet eigenlijk net wat ze zelf misschien hier nog wat eten en dan de spul naar de Lemmer. Ja, voor mij is het frustrerend. Voor mij persoonlijk? Ja. Ja, ik vind het heel frustrerend. Ik vind het heel leuk om over zielen te praten. Ik vind het leuk om over situaties te praten. Over wie dat het goed, wie dat het minder goed. Ja, je hoort, hij zal je even geen fout maken. Nee, nee, precies. Dan wordt er natuurlijk, deze wedstrijd wordt net inhellen trouwens, hè? Nee, precies. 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 Nee,
Nee, ze kunnen één wedstrijd inhalen. Dus dat is de wedstrijd van Staren die net teruggang. Die gaat naar Toornsje te morgen. En deze wedstrijd vervalt dan. Dus we een kampioenschap maar één wedstrijd minder. Ja, je zou net misschien zeggen, kinderen van Werm, hellen we deze wedstrijd net in gewoon op Waasje te morgen op een lemmer. Ja, maar dan had het wel te mooi een heel organisatorisch, maar er natuurlijk een soort gebeuren. En ik op de kant en mooie vergunningen. Dus dan komt ze in een hele wereld waar ik me eigenlijk net mee bezig houden wil. Want ik ben het helemaal maar niet eens. Ik zeg ja, ik ga ervoor. Koppen bij elkaar, wat tredjes, scootjes, hoe moeilijk kan het wezen. Maar daarmee ging denk ik 4e kwart door de bocht. Zullen we even naar het klassementje, want één ding is wist, het zit al hier vreselijk dicht bij elkaar. En het is lang geleden dat het zo spannend was. Ja, en dit belooft echt een fantastische ontknoping te worden. Want we hebben zo'n scootjes die staat dicht bij elkaar staan. Dus de kans dat wij op snits nog net weten wie dit winnen gaat, ja, die is hartstikke groot. Dus kist het nou nog net zeggen, maar die daai op Lemmer met 2 wedstrijden, ja, die gaat zo belangrijk worden. Ja, we pakken even het klassement erbij, jongens. Want na 6 wedstrijden bij het SKS Kampioenschap 2024 gaat Jennevoort on de leading. Ze hebben 13,3 punten op het tweede plak. Heerenveen 13,8. Dat is dus maar een hele punt. En dan de Jouwer met 14,8. Dan de Lemmer op het 4e plak met de debutant. Met 19 punten. Dan de regerend kampioen Grauw 20,9. En Ljouwert op plak 6, 21. Dan is er een Lietsgot met Akkerum. Maar die eerste 6 plakken, bij alle favorieten nog bij elkaar, ja, dat kan echt alle kanten nog op. Ja, kan alle kanten nog op. En als je dan even een beetje jippers juggen dan alleen nog de cijfers, dan denk ik van wie ga je nou kampioensgedrag zien? En wat wil je dan graag zien? Krijg dat in een puntje pakken, geen grote fouten. Als er een keer een foutje in zit, dan dat herstellen. Ja, dan wie ik onder indruk van Jennevoort, Juster. Wie ik onder indruk van Heerenveen. Denk ik dat Jouwer er nog goed bij zit, maar die moet net te voorzichtig worden. En dan denk ik dat Grauw volle beter starten moet en dat Ljouwert het heel moeilijk krijgen gaat. Ja, Ljouwert is eigenlijk de grootste teleurstelling. Ik denk dat die het meeste moeite hebben. En dat Juster zegt het heel erg. Het lijkt alsof ze heel volle moeite hebben met hun hichten. Dus als ze dan om een ton komen, dan kunnen ze heel moeilijk die lijn houden. Die protestsituatie mooi lang waren en Ljouwert ontstier ik zo. Dus ze zielen net raar. Voor de wing is het goed. Het lijkt gewoon net hut genoeg te gaan. Of net heeg genoeg. Ja, en ik praatte van de morgen even met Tammo Oosterhof. Dat is de adviseur op Grauw. En die zei van, ja, we hebben nog 6 wedstrijden hoorn. Nog geen enkele keer hebben wij een fatsoenlijke start hoorn. Nee, en ze zielen net raar, hè. Want we hadden natuurlijk van tevoren zo, ja, Grauw zielt ze degelijk en zo goed. En daarom is een kampioenskandidaat. Nee, maar ze zielen net raar, maar de start je ook erbij. Ja, er is een startjet er absoluut bij. Dus het is 4 onder de maat, maar dat weet ze zelf ook. Starten is dramatisch, zeker voor hun ambities. Maar daarna, juist werden ze ophouden door Huzum, werden ze ophouden door Langwaard. Ze werden even ophouden door Ljouwert bij zijn boy. Dat kost zoveel meters. Terwijl als gewoon puur naar de klapjes die ze maatje, het tempo wat erin zit, is net zo 4. Dus wat dat betreft mag ik helemaal net uitsluiten. Als zij goed van die lijn ook komen de komende dagen, ja, dan is het gewoon nog mooi van. Ja, en dan naar de grootste klassementsleider, Jennevoort, Sieberen van ter Wisga. Ja, nevens de meesten toch wel echt de grote verrassing. Jondol, als je weet wat hij vorig jaar dien heeft, doe eindigt die in de lijst notabene. Ja, nee, dat weer voor mij ook de reden om te zeggen van nou, je komt er net samen in één keer van zijn prestatie naar absolute topfavoriet. Maar blijkbaar wel. En hij beweert het tot nota en ik hoop dat hij dat wel blijft. Want het is van harte gegund. Maar nu komen wel de spannende momenten. Want nu krijg je straks de gedachte, oh, zou het kennen? Nog 2 wedstrijdjes, zou het kennen? En hoe gaan ze daarmee om? Starten ze dan nog goed? Blijven ze dan nog goed zien? Ja, dat wordt het interessant om te zien de komende dagen. Kan hij de zenuwen onder bedwang horen? Daar komt het op deel eigenlijk. Blijft hij dwan wat hij dwan had. Blijven ze zo lekker stoïcijns, vrijblijvend van we doen het best en we zeggen het wel. En het is makkelijk zijn, maar als je echt 's nachts even in bed leest en denken, kun je het dan nog steeds? En kinderbemanningen denk ik, ja, dat geven we zien. Dankjewel Roelof voor die kundige analyse. Wij zorgen eventjes bij Sieberen van ter Wisga. Ja, want hoe gaat de klassementsleider om met de druk die erbij komt als je boppen onsteen in het klassement? Er zijn zoveel kanshebbers nou op dit moment. En we staan weet ik veel, op een hele punt of binnen een punt van Heerenveen en Lemmer en Jouwer en iedereen staat dichtbij Grauw. En dan hebben we Akkerum volgens mij zelfs nog op een zanderplakje. Ik weet het eigenlijk niet eens, maar er zit zoveel variatie nog in die top. Dus het kan alle kanten op. Nou, ben we op het Romersop. Dus ben we al een paar dagen nog zien op wat meer gruttere mar. En ik ook gaan bij Staren zelfs net terug in de Isomar, maar dat krijgen we nog. Krijg je hem dan extra goed aan de praat of is dat ik nog even aanwachten? Of was het nog een beetje spannend voor u? Ik hou het gewoon lekker spannend. Nee, we zullen het best wel. En het skipper rent echt op. Dus we moeten gewoon de goede kant op zielen. En dat we juist er slagen dat ik heel goed. En komen we de slagjes goed uitpikken op je eigen manier. En als het vrij belooft, dan krijgt hij eigen dingen van. En als dat dan krijgt en we kunnen ons team het skipper in laten, ja, dan verleent hij.
Ja, naast mij de twee commentatoren, Geertje de Vries en Eelke Dijkstra. Nou jongens, ik hoor je hem eigenlijk net te vreten van of dit een terjochte beslissing is, hè? Nee, ik hier juist er bij Max hoor het hier van Dini, maar we kennen nou het hier van Geertje en het is een terjochte beslissing. Het is die terjochte beholen. Ja, is dat zo, Geertje? Ja, dat is zo. Ja, nee, dit hier natuurlijk net ken. Nee. Nee. En dat ze Sabati dan die beslissing nemen op advies van de Minwari, dat is gewoon een dwingend advies of een bindend advies. Ja, dat is een bindend advies. Dat we er nog eventjes expliciet bij zijn. Toen dacht ik wel van waarom zouden dit erbij zezen? Misschien wel omdat hij zelf nog wel eventjes wachtje wil hier. Ik heb eventjes door wie beheert maar nee, het is heel terjochte dat het allast is. Dit ken het. Nee, het is seconde ek van Wiebe Heitema, want hij neemt ook oude skiën als wedstrijdleider. En vorig jaar Geertje, ik al net terug. Nee, en het hier daarvoor weer er een hele moeilijke beslissing, maar de bootjes wisten wel dat die net duidelijk werden. Dus die had de laatste jaren wel wat over hem heen gehad. Dus het hier heel mooi was dat hij wel in stijl afsluiten kan. Dat is wel heel spietig. Maar ja, het is sport en waarsomstandigheden die bepalen. Zo is dat. Nou ja, laten wij ons ook eventjes concentreren, jongens, op de wedstrijden die er nog gewoon zitten te komen. Want ja, dat zei het wieberen van het Sieberen van... Sorry, hoe heet die nou? Sieberen. Laten wij ons even concentreren op het klassement. Want dat zei Sieberen van ter Wisga ek van... Het kan werkelijk alle kanten nog op. Ja, dat is altijd bij sport. En vooral als het zo dicht bij elkaar zit. Maar dat is net zo vaak zijn bij scootjes, jong. Nee, maar ja, we hebben nog 4 wedstrijden, hè, dus het wordt nog wel even. Maar ja, wat het mooie denk ik is van waar kan het zo rollen op, maar die druk omgaan. En voor waar mat het eens en voor waar is het minder belangrijk. Nou, voor zelfs wil iedereen kampioen worden. Maar als we nou Jasper Visser zeggen, ja, het eerste hier. Ik bedoel, als hij er nou al bij zit, is hij al kampioen. Hè? Die viel geen druk. Nou, dat denk ik net. Dat hoed ik net. Jenne Wout zoet ik wat minder. Die had Vliet niet een hele manier handen. Dus dit is ik al winst. Maar neem me nou Heerenveen. Die ben er al een paar keer zo verschrikkelijk tegenbij geweest bij het kampioenschap. Dat mat een keer. Als een keer. Ooit wordt het zo'n Joop Zoetemelk syndroom. Altijd tweede of zo. En ja, voor daar bouwt de druk denk ik wel wat meer op. Zo die indruk, hè, Geertje, dat de druk hem vooral, ja, dat die vooral zit bij Sietse Brouwer. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat Elke daar heel nog gelijk in heeft. Sisse Brouwer die zal die druk vielen. Hij had 4 keer tweede west. Ja, die won natuurlijk een keer eerste worden. Ik denk dat Grauw die druk ik wel viel. Want ja, zo vaak kampioen. Hij wie weer favoriet. Hij zal die druk ik weer vielen. Maar hij heeft misschien wel een plakje te want hij had al 8 keer de kampioen west. Ja, maar hij is nog lieke eager, hè? Echt weer. Dat leer mij douwvissen kennen. En ik denk dat Willem Zwager die druk ik viel van jou het. Want die weer vorig jaar treden en ze binnen dit jaar ik ingaan, maar ze hebben dat gewoon ik verkondigen. Wij willen kampioen worden. Ja, maar ja, er komen nou weer Nijswudden op. Nee, net Nijswudden, de Ouderswudden. Oh, nee, de Ouderswudden komen er weer op. Dat weet ik net zeker. Maar juist de Sainz Wolf van, ja, het rint net, dus we matten bij Ferrari. En daar hebben ze van de morgen miljoenen gong geweest. Ja, maar wat er gebeurd is, weet ik net. Nee. Wat van alle favorieten zijn nou wel het meest ontziekje. Nou, het had de minste stabiliteit, liep het. Ja. Waar valt aan de beslissing, jongens? Is dat op de Lemsterbaai of op Snitsemar? Nee, op Snitsemar. Alleen nog net meer tussen 4 scootjes, maar 3 scootjes die erom gingen. En dat binnen Jenne Wout, uiteraard, Heerenveen en de Lemmer. Voor mij hoor. Geertje had er nog niet misschien bij. Maar... Nou, ik denk dat Grauw er nog bij komt. Ik denk dat Grauw erbij komt. En wat er dan afvalt, dat hoor ik net zo goed te zeggen. Want de Soerseese Heerenveen, want die had al een hele dikke ouwlook. Die had al 13 punten als ouwlook. Dus die kan hem niks meer permitteren. De oren 12 wol. Maar nou, misschien gaat ik wel tussen fjouwer. Ja, waar weet. Maar uiteindelijk hebben we er niks van zezen. Nee. Het waar wordt in elk geval wel volle beter. Hè? Als eerste dat binnen fruitzichten dat het morgen gewoon terug in kan bij de Lemmer. Dan wordt er dus 1 keer sealed. Toen zien we het 2 keer sealed. Maar morgen wordt er dus 1 keer sealed op de Lemsterbij. Tegen dank. Iets van zezen? Natuurlijk. Want er wordt van Vreed wordt er ontnota nog wel volle minder wien verwachten. En dat vind ik mooi voor het kampioenschap. Want we hebben ontnota alleen maar wedstrijd nog maar soort wien. En het zou mooi wezen als er dan ik nog 1 wedstrijd mooi wat minder wien, zodat ik de scootjes die het beter doen op minder wien, dat die eens wat naar voren komen kennen. Dankjewel Geertje, dankjewel Eelke. Morgen dan ben we er gewoon weer dan om 13:45 en dan vanuit de Lemmer. Graag ontdaan. Dag.
Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Tjerk, Yo, Freek. wat moet jij hebben? Frikandel speciaal, kipcorn en doe maar een patat met. Heel lekker, maar ik heb het over die bestelling van Raadsma hè, vanmorgen. De webshop van Raadsma. Moa's Farson besteld, dezelfde dag nog bezorgen.